Jo, jo. Ja, Jeep. Nou gaat die gas geven hoor.
denk dat het 2 jeeps in 1 pond worden. Oeh, hij gaat al langs die andere jeep. Daar gaat zijn deurtje. Oh, dit valt best mee zo. Zie je? Gaan krijgen van een Unimog-as naar een tussenbak van een tent. Deze heeft er dan een 4,2 Nissan in liggen. Dat is wel goed.